Deze ogenblik van de vertrekborden op het busstation zal de komende weken sabljouwen. De staking in het streekvervier rekken de soort reizigers. Een van hen is Sally uit Dokkum. Dat is heel rustig hier. Er rijden bijna geen bussen, dus het is wel moeilijk voor mij dan om naar de les te komen. De trein, zoals hier in Boetenpost, rijden wel gewoon, maar de bussen blijven voor een groot pad stilstaan. Andries de Jong, buschauffeur en FNV-vakboensman, zei dat er geen andere mogelijkheid meer is. We hadden een ziekteverzuim vier boven het landelijke gemiddelde, dat is ongeveer 24%, dus dat is al meer dan genoeg. De werkdruk lijkt enorm hoog, de tijd om de ritten te doen, ja, die ben er niet meer. 1 minuut, 2 minuten nu stapt tijd en dat mag maar helje. Meerdere chauffeurs zijn vregen om te reageren, maar alle keer willen ze dat net. Het zou op termijn qua staken nog wel eens volle verder gaan kennen, denkt de Jong. Ja, ik denk dat de volgende stap is ongeveer onbepaalde tijd. Dat moet de volgende stap wijzen, voor onbepaalde tijd staken. Ja, dat denk ik wel. Als je werk jou is die jou naar de cent bereidt, en dan, dan houdt het op een gegeven moment gewoon op. Maar is niet afhankelijk binnen van IMF4 dan? Ja, we begrijpen dat heel goed, maar we hebben geen andere keus. Het is de werkjouwer die je dat dwingen. De chauffeurs willen uiteindelijk ruimere oerstaptijden, een betere dienstregeling, minder werkdruk en 10% loonsverhoging. Sally begreep de chauffeurs die het staken wil, maar had nog een tip. Ik snap het wel. Ik denk dat ik in zo'n situatie het misschien ook wel zou doen. Maar dan moet ook echt het hele OV dan staken en niet een paar bussen. Want dan is het heel onduidelijk voor mensen die wel met het OV ergens naartoe moeten. Want het is nou eigenlijk een beetje houd je touwtje en hopen dat de bus rijdt. Ja, en dan haal je hem waarschijnlijk niet, want hij komt toch niet. Dus dat is wel jammer.